Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Corendon en Taylor Wessing Advocaten en Notarissen. In Van Hier tot Tokio volgen we vier Olympiërs. Ze nemen ons iedere maand mee in hun leven op weg naar de Olympische Spelen van 2020. Vorige maand kregen we een beeld van de skills van de 3x3 basketballers. Flying Dutchman, lekker. Yes. Trots op je. Zagen we Suzanne Krummens een hardloopkliniek geven en gingen we met haar mee naar Ierland voor een broodnodige fysiobehandeling. Top girl, top. We waren op bezoek bij twee volleybaldames in Boekarest en Mathieu van der Poel begon aan zijn wegseizoen waarin hij voor het eerst de strijd aanging met de mondiale wielertop. Zo speelde ik hier nog niet. Wel twee WK's, twee Champions Leagues, twee Turkse Leagues en één cup. Gewonnen. Is niet weinig, nee. Nee, het is wel bijzonder. Ik sta er niet zo vaak bij stil eigenlijk. Dat zou meer moeten doen. Ja. In Turkije heb ik nog wel andere grote clubs, maar die hebben toch ook voetbal en basketbal eigenlijk als main interest. Dus de volleybal is hier wel echt heel groot. De druk ligt wel echt immens hoog. Ze willen alles, ze moeten alles winnen. En dat hebben ze het verleden ook al gedaan, we. En het is gewoon een club die behoorlijk iconisch is door alles wat ze hebben gepresteerd. Ja, dit is gewoon waar we dus de wedstrijd spelen. Ja, wel de mooiste volleybalhal, zeker. Want de andere teams die hebben allemaal een vrij kleine hal. Maar daar mogen ze de wedstrijden niet in spelen. Die hallen zijn te laag en te klein. Die hebben geen challenge systeem, dus met die camera's. Dus vandaar dat wij eigenlijk een van de weinigen zijn die echt in ons eigen hal spelen. Ja, ik vind hem ook wel indrukwekkend. Ik vind hem wel tof. Ja. Komt ook wel door de tribune of zo. Het is toch best dichtbij. Ja, en ik vind het altijd wel bijzonder om al die prestaties zeg maar te zien. Dan besef je eigenlijk pas wat voor club je speelt. Dit is mijn plek. Hier zo. En iedereen heeft zijn eigen stoel, zijn eigen spulletjes. We zouden eigenlijk een kastje of zo moeten hebben, want het is echt een zooi. In Europa zie je het niet veel. Nee, ze hebben ook echt wel uitgepakt hoor, toen ze deze hal maakten. Ja, ze willen het ook wel heel graag etaleren, zeg maar. Natuurlijk, het is altijd wel, het is wel lekker, ja. Al zou ik gewoon met een bankje ook prima overweg kunnen, dus het maakt niet zoveel uit. Maar de eerste keer dat je binnenkomt, denk je wel, wow. Maar je went er wel aan. Je went aan alles. Je went ook aan de hal en aan de, aan alle luxe. Dus als je weer terug gaat, dan kun je daar ook wel weer wennen, denk ik. Ik ben niet zo moeilijk. Maar deze club, daar kun je ook niet echt heel lang spelen, want op een gegeven moment dan ben je gewoon op, denk ik. Dus dat is soms wel lastig. Soms denk ik wel van, nou, als ik iets relaxter met alles om kon gaan, dan vond ik het wat leuker. Dan kun je er langer van genieten. En nu denk ik toch wel van, de spelen over 2 jaar, dan vind ik het wel best. Ja. Op club topniveau. Ja. Nederlands team misschien ook wel, ja. Maar ja, de WK is dan 2 jaar later in Nederland, in Gelderland notabene. En ik kom natuurlijk uit Gelderland, Achterhoek. Dus ja, moet maar even kijken. Misschien als ik een jaartje rust neem, dat het dan dat allemaal een beetje daalt en dat het wat leuker wordt. Hoop ik eigenlijk. You can come, it's okay. You can come, it's okay. Het is wel bijzonder, want ze hebben dus al die apparaten en zo allemaal in geel en zwart kunnen bestellen. Dat is de kleuren van de club. Dus er zijn allemaal van die details dat je echt denkt van... Ja, dat is ook wat ze van ons verwachten in het volleybal. Alles gaat om details.
wij bijvoorbeeld wedstrijden tegen Galatasaray of tegen Fenerbahçe spelen, dan komt de tegenstander niet in de hal. Dan wordt er maar één kant van het publiek komt dan maar de hal binnen, omdat er vaak toch wel gevechten ontstaan. En ja, er is wel aardige rivaliteit tussen bepaalde clubs hier. Gisteren is bij ons bekend geworden dat onze Diagonaal ontslagen is. Wat voor mij nog steeds een verrassing is eigenlijk, omdat zij heeft dus getekend bij Galatasaray volgend seizoen. En ja, dat wordt niet gewaardeerd hier bij de club. Dus ze is helaas ontslagen. Dus we moeten het zonder haar doen in de laatste fase hier zo. Kom verder. Ik voel me hier helemaal op mijn gemak. En ik voel me heel erg één in het team, zeg maar. Ik voel me heel erg geaccepteerd hier. Meiden werken hard, mensen luisteren ook een beetje naar wat ik te zeggen heb, zeg maar. Niet dat ik zoveel bijzonders te zeggen heb, maar ik word hier wel echt gerespecteerd om wie ik ben en wat ik te brengen heb, zeg maar. Ja, het is echt een mega grote stad. Ik sta er nog steeds heel vaak van te kijken hoeveel verschillende buurten er hier zijn en hoeveel inwoners, hoeveel file, hoeveel... Ja, het is echt mega groot. Maar daar tegenover staat ook dat er superveel te doen is. En dat er superveel leuke plekken te vinden zijn. Dus ja. Ik vind het eigenlijk wel prima zo. Ik vind het echt superleuk om voor het Nederlands team te spelen. En ik denk dat ik daar ook wel de meeste... het meeste plezier uithaal uiteindelijk. Omdat ook die meiden zijn, ons team zijn, we zijn zo hecht samen en we werken zo hard samen. En ik merk als ik bij de club kom, is daar altijd wel iets minder. De meiden zijn minder op een andere manier gemotiveerd, denk ik. Ook natuurlijk wel gemotiveerd, maar het is gewoon heel anders. Plus de meiden uit het Nederlands team, ja, we zijn allemaal uit dezelfde cultuur en zo. Dus dat helpt natuurlijk ook nogal. Maar ik vind het ook wel echt lekker om hier zo een beetje op mezelf te zitten en nieuwe dingen te leren kennen en in zo'n grote stad te wonen. Dus ik vind de verhouding eigenlijk wel perfect zo. We hebben een heel gevarieerd team dit jaar wel. Maar er zijn heel veel leuke Turkse meiden die mij ook dingetjes willen laten zien hier. En mijn team is echt heel leuk dit seizoen. Het is wel het eerste seizoen waar ik niet eens zoveel optrek met buitenlanders, wat normaal wel een beetje zo is. Je trekt wel een beetje als buitenlanders naar elkaar toe, omdat je in hetzelfde schip zit, zeg maar. Ik heb geluk met mijn team, denk ik. Als je aan elke speelster in de wereld zou vragen van wat zou je doen als je voor een heel laag bedrag zelfs bij Vakifak zou kunnen spelen, dan zou denk ik bijna iedereen dat wel doen. Ik denk dat je ook pas weet hoeveel de druk is als je er speelt. Tenminste, ik wist wel dat er veel druk zou zijn, maar ik wist niet wat dat voor mij in zou houden, zeg maar, en hoe heftig dat zou kunnen zijn. Vanuit de staf, vanuit de trainer Giovanni, wordt die druk altijd echt heel erg hoog gelegd. Want je moet altijd beter, beter presteren, minder fouten. Er gaat altijd wel iets mis. En dan op het moment dat dan de echte wedstrijden komen, dan komt natuurlijk ook nog de druk en de lading van de wedstrijd, van de resultaten wat je kunt behalen. Dat komt er nog bij. Dus het is wel zo'n 7 maanden wel bikkelen. Elk seizoen hebben we dat nog wel gehad, zo'n moment dat je denkt dat komt allemaal niet meer goed. En dan is het ook wel drama, maar uiteindelijk als het dan toch lukt, dan is het ook wel... Daar doe je het natuurlijk voor en dan is het ook wel waard. Maar het grootste gedeelte van de tijd is het echt niet leuk. Slapeloze nachten. Soms denk ik bijna van ik doe het bijna om mezelf te pijnigen of zo, om daarna weer... extra te voelen waar je het eigenlijk voor doet. Dus als die druk er niet is of als die desire echt om te winnen, als die er niet is,
dan is het denk ik ook niet waard om er zoveel tijd en zoveel energie in te steken. Want uiteindelijk als je dan wint en je weet hoeveel je ervoor hebt opgegeven en hoeveel stress je erom hebt gehad en hoeveel meetings en hoe vaak je hebt gehoord je bent niet goed genoeg of je doet het niet goed. En als dat alles achter de rug is en je weet dat je het wel hebt gehaald, dan is dat echt, dan bestaat er geen beter gevoel in de wereld. Dus daar is eigenlijk wat je het verwijt voor doet. Ja, nou, ik dacht dus ook van als ik een bepaald niveau heb gehaald, ik dacht bijvoorbeeld als ik de Spelen heb gehaald en als ik in een hoge club zit, nou, dan je kijkt altijd op naar die mensen die daar spelen en je denkt van, oh, die hebben echt, weet je, zelfvertrouwen en die hebben niks te vrezen, want ze hebben alles al bereikt en zo is het gewoon echt niet. Dat heb ik echt geleerd, want het blijft gewoon altijd spannend en er blijft druk op je staan en je wil altijd beter en het is gewoon nooit makkelijk geworden en ik had van tevoren een beetje onderschat. Want ik dacht van als je het eenmaal hebt bereikt, dan is het makkelijk. Maar dat is het absoluut niet, want hoe meer je ook hebt bereikt, hoe meer je ook hebt om te verliezen. En ja, het is ook wel, ja, ik weet niet, ja, het is gewoon wat die club ook met je doet of zo. Je wilt gewoon zo graag voor die club winnen en die druk wordt nooit minder daardoor. Het is niet per se de cultuur vanuit de board, zeg maar, de president of het is meer gewoon wat door de jaren heen is gecreëerd, onder andere ook door Giovanni en het is gewoon echt een prestatiecultuur, maar wel met de familiebanden, zeg maar, binnen het team. Dus het team onderling is gewoon goed, de meiden kunnen heel goed met elkaar omgaan, je kunt elkaar vertrouwen, de staf is echt geweldig. Iedereen is er elke dag, dus of je nou bij wijze van de waterdrager bent, degene die de licht hier moet aandoen, of de assistenttrainer, of de hoofdtrainer, of de fysio, iedereen is er elke dag. En dat creëert wel ja, een soort van verbondenheid en een soort van familiegevoel. Dus dat is wel, dat vond ik wel bijzonder om te merken. En je hebt dus die prestatiekant en die druk van je moet alles presteren. En aan de andere kant heb je wel het veilige van een familie, als in hoe mensen met elkaar omgaan. Dus dat is ook wel, denk ik, een grote kracht. Ja, wel redelijk. Ja, probeer ik wel in ieder geval. Maar ik ben geen goede chef, helaas. Het blijft wel bij simpele dingen normaal gezien. Wat simpel dan? Nou ja, pasta's, risotto, stamppot, dat soort dingen. Stamppot in Istanbul. Ja, dat is het makkelijkste, hè? Het is snel klaar. Het is allemaal niet zo heel interessant, want alles valt uit elkaar. Ja. Maar jij zegt, ik heb altijd één eis. Ja. En dat is? Twee slaapkamers. Voor als familie of zo langskomt, dan wil ik ze gewoon gezellig bij mij in mijn appartement hebben. Ja, dat is mijn enigste eis. Ja, ik ben vooral altijd bewust bezig om fit te blijven. Dat vind ik echt wel heel belangrijk. Vooral ook tijdens het clubseizoen, omdat daar wel minder aandacht aan wordt besteed dan bij het Nederlands team. En ja, ik probeer altijd echt het beste uit mezelf te halen. En als ik bijvoorbeeld merk dat mijn blok beter moet, dan sta ik langer op de training. Ongeacht of de coach daar heel blij van wordt, zeg maar. Maar ik wil wel altijd het beste uit mezelf halen. Ik merk wel dat de club, vooral toen ik net, dat het net bekend werd wat mijn blessure was. En dus bekend was dat het echt wel eventjes zou duren. Ja, dan voel je die druk zeker wel, want ja, er zijn ook een paar pittige gesprekken over geweest. Maar uiteindelijk was ik vrij duidelijk, met mijn dokter natuurlijk aan mijn zijde, dat speler er gewoon voorlopig eventjes niet in zat. Ja, natuurlijk, maar dat is ook het doel van elke speler, mag ik hopen, om altijd het beste uit jezelf te halen. En
Ja, ik denk dat dan wel, ook bij het Nederlands team sta ik heel vaak nog in mijn uppie te blokkeren, zeg maar. Omdat ik gewoon, ja, ik wil gewoon het beste eruit halen, ja. Mijn echte voorbeeld in blokkeren is Milena Rasic van Vakif Bank. Zij heeft echt zulke lange armen ook, daar heeft ze natuurlijk wel een beetje mee. Maar zij, ja, zij heeft gewoon supergoed, ja, ik kan echt wel van haar genieten als ik haar zie spelen. En je hebt nu in Italië heb je Danesi ook een hele goede midden. Oh, ik heb genoeg middens waar ik van kan genieten als ik daar als ik hun zie spelen. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Corendon en Taylor Wessing Advocaten en Notarissen.